Anticlimax van Cambuur naar thriller in Venlo. Kampioenskoorts in Snits. En Iepen NK Highland Games in Weensum. Het is manje 4 mei. Dit is de sport in Bobbeslag. Goeien. In het komende jaar zit de Frieske sport weer centraal in dit programma. Maar een soort amateurvoetbal, want we hebben ook nog een verslag van die belangrijke wedstrijd in de topklasse tussen Genemuiden en Harkema's Boys. Voor Harkema werd belangrijk in de strijd in degradatie. En dan hebben we ook nog beelden van de Brio Race, een jubileumeditie dit jaar. Dat al hier razen, nou eerst het betellen voetbal. Sa dichtbij, maar op een nij met lege hand. Voor het 4e jaar op Riegen is Cambuur er net in slagen om 4e play-offs naar de Eredivisie te promoveren. Ze zien VVV haast op de knibbels, maar de Limburgers scoren toch nog 4 in de blessuretijd. En na een krankzinnige wedstrijd stiet er uiteindelijk 4 op het scorebord en liet VVV de Ljouwerters verslaan achter. Verbjustering, ongeloof, teleurstelling, een deceptie. Het is allegear van toepassing op de spelers van Cambuur naar de bizarre wedstrijd tegen VVV. De Ljouters scoren zelfs lest 3 keer en gewoon was hoe dat meer als genoeg wezen matte, maar net in Venlo. Ja, dit doet heel erg pijn, moet ik zeggen. En, ik besef het nog steeds niet eigenlijk. Het is echt ongelooflijk eigenlijk. Tot de laatste minuut ga je door. En, ze scoren nog in de laatste seconde. Het doet heel erg pijn, meer kan ik niet zeggen. En dat wielst het allegear nog zo mooi begoen. Vol vertrouwen stapt Cambuur Stadion de koel binnen. VVV is benauwd om te degraderen en zit onder heegspanning. En de Ljouters gaan bliksemstart. Schepers helpt de achterlijn. Er komt er een goede facet. Die komt er net. Schepers naar binnen en dan is het te let. Dan valt de bal voor Barto. Voor Turk. Turk, ja! Ja! Ozan Turk, na halve minuten. Het is dim voor de spul. En dat wordt het even. Maar Ozan Turk, hij maakt het hem. Het begint fantastisch voor jullie, met een doelpunt voor jou. Ja, klopt. Wij geloofden echt in deze wedstrijd. We hebben echt de hele wedstrijd gevochten en we hebben kansen gekregen, kansen gecreëerd. En hun werd ook wel gevaarlijk, maar ik denk dat wij verdiend hadden om te winnen hier, denk ik. Maar in het voetbal krijg je net altijd wat je verdient. Op dat lid Cambuur VVV te makkelijk vooromkomen. Binnen een minuut na de 0-1 zit het alweer gelijk. Steven Berghuis scoort na goed werk van Uchebo. De Nigeriaan troeft Leon Heese aan en Berghuis mag dan te vrij inzitten. Maar ook bij die staan is Cambuur terug, want uw doelpunten tellen dubbel naar de 0-0 in Ljouwert. En dus mat VVV op jacht naar de 2-1. En die valt ook. Maguire maar de vastzet, Vosselman liet hem verkatsen terug Berghuis en die kopt hem binnen. 2 doelpunten van Berghuis en beide keren liet de verdediging van Cambuur het hem te makkelijk uitkomen. Ik denk zeker dat er een paar wij zitten die veel te makkelijk zijn weggegeven. Ja, ik ga niks benoemen of wat dan ook, maar ja, ze zitten er tussen die gewoon te makkelijk zijn. En dan is het weer de beurt om Cambuur om te scoren, want bij deze stand is VVV terug. En er komen ook wel kansjes. Het schot van Melvin de Leeuw, maar het wordt pakt terug Dennis Gentenaar. Voetballend docht Cambuur niet onder voor VVV, maar echt grote kansen smiet het net op. Bakker beziekt het ook maar een schot van afstand, weer jocht op Gentenaar aan. Maar in de tweede helft slaagt het wel. De bal weer op de punt van de 16 meter in ontvangst nemen, brengt het bij Schepers. Met de bal voorom, hij scoort. Ja! Het is het doelpunt van Ozan Turk. Wat een raket, wat een raket, wat een raket. En wat een schitterende aanval van Cambuur. Die uiteindelijk uitkomt bij Ozan Turk. En de aanvierder van Cambuur, die rost hem werkelijk onbedaarlijk hut in het net. Ja, je stond daar te springen, de janken, te springen, de janken. Ja, dit is ongelooflijk. Maar wel mooi, zo mooi, ja, dat kan een voetbal ook zijn. Ja, de beleving op de bank, ja. Je leeft natuurlijk volledig mee. Het is net of je zelf aan het voetballen bent. En het is links, rechts, voor, achter. Je komt eigenlijk ogen tekort. De emoties golven heen en weer, want nu zit VVV weer op degraderen. En wat een kans krijgt Maguire om dat weer om te draaien. Cambuur ontsnapt op dat moment. Maar even later is er geen ontsnappen meer aan. Nu voor op Holla. Hut, leeg en strak. 3-2 voor VVV. En dan zitten de Limburgers weer aan de goede kant van de score. Het wordt alles of niet van Cambuur. Mark de Vries komt erin en ook deze Marco van der Heijden. En wat die docht met zijn eerste balcontact. Marco van der Heijden, Marco van der Heijden, ja! Marco van der Heijden! Marco van der Heijden! Marco van der Heijden! Marco van der
Hij scoort altijd, zei Henk de Jong. En hij doet het nou echt. Hij doet het nou echt. Hij zit nog een seconde in het veld. En hij leidt hem erin, hij leidt hem erin, hij leidt hem erin. 84ste minuut. En dan is het draaien hier in de koel. Hoe is het mogelijk? Hoe is het mogelijk? Ik heb nog nooit zo'n wedstrijd gespeeld. Je komt achter, je scoort weer, je komt achter, je scoort weer. Tot de laatste minuut. En ja, het kan niet gekker. Dat is echt ongelooflijk. We scoren, gevoel blijdschap, we krijgen tegen en het is weer achter feiten aanlopen en we scoren weer. En ja, zo ging het de tijd door. Cambuur krijgt dan de kans om het te beslissen. Handige beweging van Charles Dissels. Voor de goal Mark de Vries. Het hakje, maar het misleert. Je moet er wat geluk mee hebben en dat had de Vries net. En in de blessuretijd valt dan het doek van Cambuur. Oh, Mucemo, Mucemo. Oh, nee hè. Mucemo, nee hè. Nee hè. Nee hè. Onvoorstelbaar, onvoorstelbaar. Ja, het is gewoon hartstikke zonde. Omdat je natuurlijk, je bent een paar keer gewoon, sta je gewoon met beide benen in de volgende ronde. En dan, ja, dat is gewoon niet te beschrijven eigenlijk. Het mooi net zo wezen voor de Leouters. Cambuur moet hem op na een rugtje op een seizoen in de Jupiler League. Voor de 4e keer op Riegen is het krekt net. Weer net niet. Maar we hebben wel vier achter elkaar zweet tussen de billen gehad, zeg maar. En dat is ook, ja, dat is ook wel wat waard voor de supporters, denk ik. Hoe kan dat toch, dat het krekt net is? Ja, wat zal ik zeggen? Een stukje onervarenheid, jeugdigheid. Ik weet het niet. Die jongens doen het niet expres. Die hebben gevochten als leeuwen. En, ja, iedereen is er kapot van. En, ja, we hadden ook liever donderdag weer op het veld gestaan om tegen Helmond te spelen. Ik bedoel, ja, ook wij weten op het moment dat je door was gekomen dat er een hele mooie mogelijkheid was geweest om die stap een keer te maken. En ja, het is ons wederom niet gegund. De voetballers van Snits Wit-Zwart hebben een geweldig seizoen achter de rug. Een seizoen dat juster bij Weenst op Alcides bekroond wordt koer met het kampioenschap in de haatklasse en dus promotie naar de topklasse, het hoogste amateurniveau van Nederland. Het is het verhaal van een jongensboek, dat van Arvid Ozinga. Hij is onvierde van Snits, maar kan een baan krijgen als piloot in Engeland. Daarom ben hij deze week in Londen, maar Arvid kan het net litten en pakt het flintuig bij waarom. Ik kan het mooi combineren en dit wil je natuurlijk niet missen. Begreep ik nou goed dat die teamgenoten nog net weten dat je de best? Een aantal jongens zijn op de hoogte en een aantal jongens zijn volgens mij nog niet op de hoogte. Dus ja, ik hoop dat ze een leuke verrassing vinden. Succes hè! Ja, knuffel. Ja. Goed? Super. Ja, mooi toch? Ja, toch? Nou alweer hè? Hoi. Mooi. Wat zijn we? Links buiten het veld, hè? Gaan we het over, hè? Wist je niet dat hij zo komen? Als ik maar op het veld mag staan. Tuurlijk weet ik dat. Ja, maar hij speelt wel hè? Wie, Arvid? Ja, ik bedoel, hij komt helemaal waarom uit Engeland wij. Ruzie met de baas. Links buiten het veld hebben we het gisteren over gehad met z'n tweeën. Nee, ja, tuurlijk. Komt niet laat jongens. Rustig aan. Klasse jongens. Hoe is het met de spanning hè man? Van mij hebben we een goede gezonde spanning. Ja? Kom je slapen vannacht? Ja. Heerlijk slapen. Ik moet vroeger bed gaan en vroeger vroeg, dus dan komt het helemaal goed. Wat zei de trainer? Ik weet het net. Als je vrouw was, zit thuis. Dan sliep je beter. Sliep je veel beter, rustig. Oh. Nee. Steek het zwaard! Ja, la la la! Steek het zwaard! Ja! Steek het zwaard! Ja, la la la! Dan oer naar de wedstrijd. De wedstrijd tussen Snits Wit-Zwart en Alcides. De ploeg uit Meppel. We noemen treien uit de haatklasse en lang de nummer 1 van deze competitie. Maar ze missen maar eerst 8 basisspelers. En dat is de Sjen. Het is eenrichtingsverkeer richting keeper Bas van Wegen van Alcides. Het is of diezelfde keeper die in het paard zit, of deze Piel.
op het schot van Ramon Giro Batalla. Dit is de 22e minuut als de spits Kees Smaal de bal breed leidt. Daar is het verlossende schot van de Spanjaard die de 1-0 scoort. Schitterend doelpunt, want hij krult hem hier via de lotte in de kruising. En dus de 1-0 vastsprong van de Snitsers. De tweede helft kroept de spanning dan in de ploeg. Het wordt alweer wat minder. Net dat Alcides nou zo volle grote kans krijgt. Want dit is eigenlijk de grootste kans van de wedstrijd van de ploeg uit Meppel. Uiteindelijk volgt dan toch het verlossende doelpunt. De combinatie is prima. En dan het schot van Frederik de Jong. En die brengt Snitswitz-Zwart op 2-0. Het schot van Frederik de Jong was er al midden. Hij is het. En zo is het eindelijk nog maar een kwestie van wachten op het eindsignaal. En dan is Snits kampioen van de haatklasse. Klasse, wat voor een dikke man, hè? We zijn heel langzaam naar de top toe geslopen. En eigenlijk 2 wedstrijden of 3 wedstrijden voor het einde, dan staan we er. Ja, en dan is de ontlading bij zo'n groep is fantastisch. Het is een wereldgroep. Hoe is dit voor jou, Ramon? Blij, veel blij, heel blij. Kom maar! Kampioenen! Arski neemt maar titel, dat is prima. Ja, dit is het betere rol. Geweldig, super. Ik bedoel, gisteren voor Veendam, dat is hartstikke mooi. Maar iets topklasse, wie wel aardig geweest, toch? Dat is hartstikke mooi, maar ik leef de shovel en eerst maar feesten en zo door. Wij zijn ook trots op ons en ook op de staat. Robin, gisteren Harkema zijn boys, maar dit is wel een perfect Arski, denk ik. Ja, dit is echt ongelooflijk. Dit had je nooit kunnen dromen vooraf. En dit is gewoon fantastisch. Voor de hele groep, voor de club, voor de mensen. Het is gewoon onbeschrijfelijk. Tot echt maar, hè? Ja, nee, absoluut. Ik ben Sneke, jongen. Ik ben hier ooit begonnen. Ja, dit is gewoon fantastisch. En ook omdat het niet verwacht was, is dit echt ongelooflijk. Mooi kampioen. Ja? Dankjewel. Graag ook kampioen. Wie had dat gedacht? Je wordt een moeite waardig om even om te komen uit Engeland. Dat was zeker waard, ja. Dat had ik voor goud willen missen. Wat was volgend hier? Ik stop met voetbal. Als het goed is heb ik op korte termijn gewoon een baan bij een maatschappij. Vliegmaatschappij, dus dan ga ik in het buitenland wonen. Waar precies weet ik nog niet. Waarschijnlijk Engeland, maar dan ga ik lekker vliegen. Ja, Snitswitz-Zwart takken hier dus in de topklasse. Harkema's boys spelen het al in de topklasse, maar de boys die moeten nog een beslissingsduel spelen om uit te komen in de nijcompetitie en om degradatie uit die topklasse vat te komen. Sneun, verleer Harkema's boys uit bij Genemuiden. De teleurstelling is groot bij Harkema's boys na aanrijd van de wedstrijd. En de frustratie misschien nog wel groter hoe de uitbundige wijze waarop Genemuiden de overwinning viert. Lang is het in deze wedstrijd 0-0, maar kwart naar rest komt Genemuiden dan toch op een 1-0 vastsprong. De bal komt een beetje ongelukkig bij Martijn Jansen en die maakt het de 1-0. Maar Harkema's boys komt goed weer waarom. Romano Denneboom scoort na 54 minuten de liekmakker. En bij deze staan is er nog niet ondergaan. Harkema's boys mag net verliezen, maar ja, je begrijpt het al. De goal komt er dan toch nog. 4 in blessuretijd scoort Martijn Jansen zijn tweede goal. En dus 2-1. Een flinke domper voor de Harkema's boys. Want komende sneun speelt Harkema's boys nou een beslissingsduel om in elk geval degradatie van te komen. In Hogeveen zit SVZW. En SVZW, dat is dan weer de ploeg van Hans Kraai junior. Dan naar de Brio Sielmarathon. Die vierde sneun haar 24-jarig jubileum. Om deze unieke sielwedstrijd over 60 kilometer terug Zuidwest-Friesland. Die in zo'n 160 iepen sielboten mooi. En de deelnemers komen uit heel Nederland. Wij volgen deze jubileumeditie met start en finish in Terhenne. Die het om meerdere redenen bijzonder worden zoeken.
De dij begint maar om Sanoren busterbaarlijk mooi, al had de wind nog neer 16 in 24 jaar. De Brio race die start met dit soort waar vader wien. Er is een barn, denk ik, in heel Friesland of daarbuiten die vader wien start met zoveel boten aan de lijn. En het gaat gewoon fantastisch. De deelnemers hebben zoveel discipline. We hebben het mooi indeeld en het gaat gewoon geweldig. Een bijzondere start, maar ook bijzondere deelnemers. Dit is Jelle Franke met zijn beide dochters. In haar renjal hadden ze de eerste 10 edities meedingen en ze wonnen maar liefst 5 keer. De eerste 10 hier, hè? En toen ben we ophouden. Ja. Toen kwamen de beide dochters in al iets ben en toen hebben we op een gegeven moment punten achter gezet. En altijd zei, god, zou toch mooi wezen als we nog eens een keer bij Meidwaan kennen. Dan heeft de boot echt prachtig opknapt en we hebben er zin aan. Na 15 jaar dus waarom in de Brio race. Maar er zijn meer opvallende deelnemers. Liek als Jere Hielke Visserman en Siswan. Zij zullen mij een GWS-kou en in 2010 werd hij mij lichtwaar overal winnaar van de Brio race. En in die race komen de beste skippers naar voren duwen. Je moet strikken, je moet peddelen, je moet bomen, je rijdt je vast. Je moet om een heel prettig oren denken en je moet goed zielen kennen. Dus volgens mij als je de Brio race, als je de voorin zielen kennen, dan ben je gewoon een heel goede skipper. Dan ken je alles. Ja, oefening baart kunst, zeggen ze. Het is net altijd lieke makkelijk. Bij het strikken van de mast, dan komt alles heel correct. Maar de familie Franke had alles weer in de macht en ze kennen verder als koprenner richting Tjukomar. Het wordt een merkwaardig begin van die 24e Brio race. Want het eerste deel van de route onder het Tjukomar-Bregenta is helemaal bezield. De tweede die onder de Bregenta komt is P.O. van Dam van Ter Hinne. En vlak daarachter de eerste Polievalk. Die klasse is 10 minuten later starten, maar had hier al meer dan 4 minuten goed maken. In dit geval is het Beint Kramer, de titelverdediger. En dan volgt het hele circuit, want in de beginfase kan de meeste skippen aardig dichtbij weer bluwen, omdat het alle keer roemewien is. Bij de Bregen wordt het dan ook drok. En daar zal ik de nodige opstoppingjes wijzen. Maar daar had deze boord geen last van. Beint Kramer, Oene Popma en Vonger de Vlas lezen 4 op kop. Als ze er van de sletten maar aankomen. Maar waar is dan de familie Franke? Die hingen door een sleep, want het is misgegaan. Krijg van de Slettenmar Maarten Brutse Meest. Er zitten wel een paar dwarse basjes in, maar je kan er net in zien en achteraf wordt er toch wat meer inwetteren dan we dachten. Hij knapte. Nou, en potverdorie, we binnen sleert nog net uit of het is even een flinke poester erin en klaboem. Einde oefening. Nou ja, dan heb je een grote kater. Ze aanpraat dat ze het takkemier op een eibeziekje zullen. P.O. van Dam in de achtervolging op Beint Kramer in het tweede deel van de route. Prachtige omstandigheden, de wind waait heel dit wat sterker, uitschitters naar zon. Maar er is maar één die echt 4 op kop leidt en dat is Beint Kramer. En ze liet ik zien waarom had ze zo vlug binnen. Ze binnen heel betoefd in het strieken, in het peddelen, in het jaien, mocht dat nodig wezen. En ze rennen verder en verder uit. Beint Kramer, Oene Popma en Vonger de Vlas pakken van de 6e keer op Riegen de titel. Na 6 uren, 35 minuten en 45 tellen. En dat in de 24e editie van de Brio Zielmarathon. Ja, dit is wel echt speciaal. Voor mij, wij winnen echt gebrand dat we deze echt winnen moeten. Die moeten we heel graag winnen. 6 hier meidingen en 6 keer eerste. Hoe kan dat? Ja, dat weet ik eigenlijk niet. Hoe dat kan. Ja, alles meepakken wat er te pakken is. De boel goed volk, want we hebben een goed team. En dan, ja, je moet nooit een moment verzwakken. De beachvolleyballers Richard Schaal en Reinder Nummerdoor binden voor het eerst in haar carrière in slagen om een Grand Slam toernooi te winnen. In Beijing winnen ze te sterk voor het Italiaanse duo Paolo Nicolai en Daniele Lupo. In het stadion werd Richard Schuil en Reinder Nummerdoor in 2008 nog zo'n teleurstellende Olympische Spelen meemaken, pakten ze nou een van haar mooiste overwinnings in haar carrière. In de finale hadden ze Macchi, de Italiaan Nicolai en Lupo binnen kansloos en verliezen de eerste set maar 21 over.
De tweede set is een stukje spannender, maar echt spannend wordt het uiteindelijk nooit. Schuil en Nummerdor binnen heel tieten de baas. De laatste opslag is van Richard Schuil en hij bezwaart hem en zijn maat Nummerdor haar een eerste Grand Slam-overwinning. Yeah, it feels fantastic. We won 7 World Tours, but never a Grand Slam, and it's the first time for a Dutch team. So we are really happy that it's us, because we played maybe our last year. So this win gives us a lot of energy. We are really, really happy with it. Dat is zelfs goed nice met het oog op de Olympische Spelen. Dan het Iepen Nederlands kampioenschap Highland Games 2012. De uiteraard voor dit NK wie dit weekend in Weesum. Het is de eerste in een serie van 8 wedstrijden. 8 matadoren togen naar Weesum om uit te maken waar hem de sterkste nemen mooi. We gaan beginnen met de opening. Dus als we hier allemaal even heen komen, ook alle deelnemers. Maar de sterke molien doggen nog even rustig aan bij de start van een nieuw seizoen Highland Games. En de scheidsrechter had nog wat extra tijd nodig, want ja, het touw had de hele winter op Zouderlijn. En nou moet hij eerst maar eens zien hoe hij die enorme knoop de Ruud Helly kan. Intussen volgt er een tweede oproep van Wout Zielstra. Dus alle publiek en de deelnemers, als u hierheen komt, dat je hier even heen komen. En deze keer had de flits van Volksgeren meer succes. Wout Zielstra, hij is vooral bekend worden door zijn deelname aan de sterke man kampioenschappen. Zo wie hij de allersterkste van Nederland in 2001. Maar Zielstra is ook besmet rekken met het Highland Game virus. Jarenlang had hij deze beide takken van sport combineren. Nou, sterkste man is zo zwaar als mogelijk. 100 kilo's, 400 kilo's aan mij. Highland Games is dezelfde gewicht. 24 kilo hegen, dat bloot, dat staat 10 kilo 10 en hij is vol met techniek. En sterke man is puur kracht. En dat is een heel verschil. 18 sterke molien nemen het in een kort Weesum waarop. Dit is trouwens Hans Lolkema, de beul van Sleert. En elke nien is het Rijnswol Oeriens. Hans Lolkema, dat is de te kloppen man. Het eerste van 5 onderdelen is het zogenaamde hammerslingerien. En het is Hans Lolkema die op dit onderdeel het Nederlands record in handen had. Het is 41 meter 23 of zo. Ik weet het net precies niet meer uit de holle. Maar 4 was het eerste eigenlijk van alle deelnemers. Ja, dat is een Nederlands record. 41 meter 23 centimeter. Daar komt hij nou net aan. Maar Lolkema smiet wel een nieuw veldrecord. Zo'n 20 meter, zo'n 20. En daarmee zet hij de toon en leidt hij voort dagelijks de druk deel bij zijn concurrenten. Dan Pieter Karst Bouma van Weesum. Hij komt vol in de buurt van die oude maar zien zo'n 2040 is uiteindelijk net genoeg om Lolkema voorbij te gaan. En dan nog de Belg, Jimmy van der Wallen, de regerend Belgisch kampioen. Van der Wallen smiet zo'n 20 en dat is dan gelijk de eerste verrassing van dit Iepen NK. Net Hans Lolkema wint het hammerslingeren, maar Jimmy van der Wallen. Ik heb er heel hard op getraind, dus het is wel een verrassing dat ik hier win van Hans, maar zoveel te beter. Hè. Je bent Belgisch kampioen, regerend Belgisch kampioen? Klopt, ja. Dus je hebt natuurlijk wel een bepaalde status meegenomen naar Winsum. Ja, maar de concurrentie is ook niet zo groot in België dan in Nederland. Daarom dat we naar Nederland komen, want hier zitten de grote jongens. Hè. Bij het tweede onderdeel moeten de grote jongens beziekje om 12,5 kilo zo 4 mogelijk voor te krijgen. En Pieter Karst Bouma kent dat als geen oor. Hij smiet 24 meter 20. En dat is een afstand, dat doe je mooi met de vroegtop. Hij wint het tweede onderdeel. Dan naar het stienstjetten. En bij dit onderdeel is Lolkema een klasse apart. Fenomenaal, 3 meter en 2 centimeter. En is hij der blied mooi. Hij is er blied mooi. Na het tweede onderdeel zit het boppen in heel dicht bij elkaar. Lolkema gaat onder leiding van de Belg Jimmy van der Wallen en op het derde plak Pieter Karst Bouma. Dan gaan we naar het alom verneemde beemstam gooien. En ook op dit onderdeel is er weer een strijd tussen de 3 koprinders. Zij blauwe oer. En om toch een winnaar aan te wijzen, moet er een gruttere beemstam komen. Grutter en Swidder. Van der Wallen slag het net. Dan Pieter Karst Bouma. Nee, het slag het hem echt net. Al jouwt hij hem nog wel een beste slinger. Ja, dat is zelfs die vriendin een slinger jouwt. No? En wat denkst je? Slag het Hans? Nou, als er iemand is die het bekend is, Hans het. Ja, absoluut. Hij neemt een mooi haast. Ja, dat gaat het. Super. Ah, mooi hè.
Het laatste onderdeel is dan het gewicht heegsmieten, 20 kilo. En Pieter Kastbauma, hij wint het onderdeel met 5 meter en 70 centimeter. Het is net genoeg voor de oefening. Die gaat naar Lokema, correct voor Pieter Kastbauma. Het wordt elke keer dreigend voor mij om te winnen. Ja, hè? Ik heb won, maar het moet helemaal onderuit komen. Na je weekend, dan is de tweede wedstrijd op dit NK. Dan gaat het circus naar Dordrecht. En ontzag hier de sport op deze manje. Nou, dadelijk keer we zien naar het Frieske Nijs in Joert. Voor nu nog een hele gezellige jong. Dag.